Zo, we kunnen nu het bijkomen van de hitte van de aanroende dagen. En dan dienen we nog altijd wel met simmertemperaturen. En we hier flink wat zinnen, vooral van de midden. Maar wat opvoert weer natuurlijk die hudde wind, die stevige wind. Bij vlagen, de sais. Ja, en dan keer erop is het maar net volle mooi. Maar de snitswieken kwam ik even stil te lezen. En dan moest je wachten totdat de wind wat aannam. En de komende dagen komt er wat minder wind te staan. En over de Westerijnsprutsen, daar van de midden nog een pittige bui. Maar 12 millimeter ondelslag. Het wie aan het begin, nou zat tussen de midden. Joen en vannacht. Een vrij heldere nacht. De wind houdt hem del. En joen is nog zo'n 1820 graden. Vannacht zo'n 1214 graden op het Vestloon. 16 graden op de Eiloon. En een zwak onmatige wind uit het westen en zuidwesten waai. Morgen flink wat zinnen. En de zinnen had de oorhoorn. Dus een simmerdag, maar zo'n 22 tot 24 graden. En de wind op een nij uit west tot zuidwest waai, matig en vrij krachtig, minder sterk als joet. In de joentijd 18 tot 20 graden om een uur wachten. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Manje, een hitte dag, 28 of 29 graden, een zuidelijke wind dan ik. En in de joentijd in de nacht een aantal pittige rein of tongerbuien. Op Tieze zo'n 23 graden, in de joen in de nacht op een nij rein en tongerbuien. En op Waasje een aantal buien of buikjes, maar nog altijd een wel warme dag, want de temperatuur komt uit om en bij de 22 graden heen. Nou ja, we moeten de man maar weer even in het simmerwaarsje.